goed. Nu wil ik eigenlijk even naar voren. Pieter, Rolf, Rick en Willem. Nou weet ik niet of ze allemaal aanwezig zijn. Pieter sowieso. Ja, je hebt wel lang. Waar is Rolf nou? Geloven. Oh ja, Rolf, kom er ook aan. Oh, het werkt niks nou. Waar je voor staat? Nou, we zorgen gewoon dat je volgend jaar een ander zaak is. Gaat helemaal goed komen, Pieter. Kom je bij me? Zijn we compleet met de namen? Rick. Ja, Rick. Kom maar hoor. Rick mag er gewoon bij. Kom maar Hij is wat bescheiden, zie ik. Ja. Windmits. Piet, wil jij even, ik moet deze mannen even serieus toespreken. Dus dat is best dat jij even op afstand blijft. Serieus, kan dat erin? Dat kan er wel, ja. Oké, dan ga ik in. Dat kan jullie weten. Kindjes. Jongen, wat zijn jullie fanatiek. Jullie steken heel vrije uren in het trainen van de F'jes en de kabouters. Om te zorgen voor een goede techniek. Opwarmen, rondje op het veld, balletje koppen, balletje trappen. Er zijn veel mensen die dat al helemaal niet snappen. Maar de Sint, die snapt dat wel. Hij speelde namelijk zelf bij Feyenoord. En stond bekend om zijn goed gevoel voor de bal. Voetbal is jullie lust en je leven. En jullie willen je voetbalkennis met de kinderen delen. Sint is jullie hiervoor zeer dankbaar. En vandaar dit kleine gebaar. Dus mannen, ga zo door. Heel goed. Dank u wel. Ik denk dat het een Feyenoordvaartje is. Dus die kunnen jullie boven je bed hangen. Top. Dank u. Kijk. Zijn er nog goeie? Nou Pieter, dan moeten we... Ja, graag gedaan. En jullie gaan zo door. Ja, we gaan zeker door. En wij zijn nog...